Wil jy nie miskien môre aan my bioskoop toe gaan nie, man? Sy kan nie. Maar hoekom nie? My ma sal dit nie allow nie. Ma. Unless ons drie gaan saam. Ik zeg maar jullie wat. Ik betaal maar jullie drie. Dan gaan we allemaal zo wel lekker. Nee, wat zei je? Nee. Ik zeg jullie wat. Zij betaalt voor ons drie. Dan gaan we zo wel lekker. Nee, dat is ook lekker, maar dan moet jullie onze ma en onze pa vragen. Ja. Ja, Wolfia. Zij is super kabel. Zij kan mooi zijn. Hij gaat bij jou maar weer op avond. Ik zeg, Owen. Wat gaan we nou maar? Ze hebben me vragen. Wil je wat? Exactly. Wat is het voor een baan? Wat gaan jullie van mijn dochter? Good morning. Good morning, Dick. Good morning, South Africa. Wat is dat? Ik wil jullie niet weer aan mijn dochters van niet. Heb jullie gehoord? Ja, meneer. You school. Is dat zo? Ja, wat? Goed. Ja, dat is wat vermoeid. Ja, ik kan toch laten. Hallo, Mayra. Kom eens aan. Ja, Daddy. Als jullie uit de school komt, dan kom jullie straight huis toe. Heeft jullie gehoord? Ja, Daddy. Wat jullie maar? Roep jullie Mara. Assalamu alaikum. Salamu Faiza. Hoe was die week? Week was baie lekker, man. Asaf. Ja. Is daar nog een probleem uitgezocht met hij over die week nou? Ja, hij probleem is alweer uitgezocht. Hij is lekker, ja. En heb je wat in niemand geweest? Hier? Ja. Nee, was niemand geweest, man. Het was zo hard. Het was morgen jouw dag, man. Nou, wie zijn eens is het hier aan? Nee, dat is dus mensen eentjes, man. Dus mijn roekoek moet nou. Dus mijn wat jou eentjes zo lang. Nou, wie zijn prezen is die? Prezen. Als nog vijf dat ze prezen, man. Wat is mijne? Hoe vijf dat? Die prezen, ze gekregen met het groene wal van die hospitaal, man. Wat een prezen? Wat die prezen, dat is dat. Maar het groene wal? Zij blijft stupid, die zei, als iemand groene wal is, man. Als iemand groene is, waarom? Zij kan nooit zo snel richten. Wat zij vindt, niemand, ja, los het maar daar, man. Ik zal hem niet, maar ze daar niet vast. Snap je?
Breng my koffie aan kamer toe kan hulle. Okay. En ik breng die koffie voor. En dan kan ik brengen samen toe. Dan kan je... Jy moet so verstaan, die man. Jy moet die van die presen met al die kindje gebring het, man. Niet meer nappie, maar mijn Jy jelle. vergeet nie jou mond op uit. Mami! Mami, waar is my blauwen? Maar jy wil het dan nou aantrek? Man, ga soeken in die kamer. Maar dat is daar nie. Wat moet ek maak as ek dit daar sien? Mami, dis 'n presen is die? As jou presen. Myne? Wie het gebring? Jou vader het gebring. Wat sal jy dan nou van my presen bring? Jou regte vader het gebring, man. My regte vader. Wat gaan jy? Oh, niet nappie, meisje. Ik kijk maar niet of je niet kost lijkt te halen. Kijk, krijg nog dat we daar wel toe. Mami? Wat meen mami van my regte pa? Ag, nappie sê vir die kind, man. Kijk eens dan, nappie. Die kan in een groot gebod van 17 jaar zo naar de pa. Nou, wat jij kan zijn. Voor baren, kom. Mami? Ag, niemand die man. Ek is dat iets wat ek jou wil sê. Ek kan hulle moet nie kwaad wees, man. Ek het nie meer geweet wat om te maak. Jy was so klein gewees, man. Jy sal nie verstaan en jy sê nie. Ek kan hulle verstaan toch nou. Jy is jou regte pa nie. Jy is my regte pa nie. Nou, wie is my pa? Jou pa se naam is Gimpie. Gimpie! Man, hoe kan hulle nou nie kwaad wees nie, man? Verstaan toch nou vir my, man? Hoe kan mami expect dat ek moet verstaan? Mami het al die jare weggehou van my af. Ek weet, man, verstaan toch. Nee, los my nie, nee. Wat verkeerd? Mami gesê, dat jy nie sy my regte pa nie. Daddy llorando, Fanny. No, mi llorando, Fanny. Aman me dinaman, Gimpie. Gimpie. Ipo, no? Mami! Mami! Ay, bago sa'yo. Mami? Hey, what is your problem? Is my pa? Ja, Auntie Eli. Auntie Eli. Oh, sa taas si Hata niya, Auntie Eli. Ja, Auntie Eli. Ek wou mo sera sa slangan ni Krasan yung. Ma, Auntie Eli. May masi. May pa. May pa. Na, Auntie Eli. Eh, may masi. Maaya pa, Auntie Eli. Na, Auntie Eli. May mas kasi. May rechte pa, Auntie Eli. Ja, Auntie Eli. Na.